Dit is mijn nummer 1 geheim voor een perfecte rechte lijn schilderen langs een muur. Ik ga je wat dingen laten zien waar je rekening mee kunt houden als je een mooie rechte lijn wilt schilderen langs een muur en plafond of midden op een muur. Dus ben je benieuwd? Blijf dan zeker kijken. Schildersbedrijf Edens, de vakman voor uw woning. Deze aflevering wordt mede mogelijk gemaakt door Kip Tape. Kip, hecht aan kwaliteit. Ik gebruik de duoband 310 om de waterpas tijdelijk even vast te zetten aan mijn lat. Aan de achterkant en voorkant maak ik hem vast met de 3315. Zodra ik dit gedaan heb, kan ik mijn waterpaslijn gaan maken. Ik heb de lijn niet aangebracht met zo'n smetlijn die over de muur gaat met een touwtje, omdat je daarmee eigenlijk wat poeder achterlaat op je ondergrond. En als het bovenste deel eigenlijk wit moet blijven, dan heb je daar gelijk weer van die vieze vlekken erop. Dus ik heb die lijn getekend met een waterpaslijn. Nou is een waterpas wat kleiner meestal, misschien een meter of wat nog iets kleiner. En dan heb je eigenlijk het probleem dat je daarmee steeds hele korte lijnen maakt. Dus ik heb eigenlijk een lat aangemaakt. Kijk, een hele grote. Die is nog groter dan dat ik zelf ben. En daar heb ik even de twee waterpassen op aangebracht, zodat je een grotere lijn hebt om dat aan te kunnen brengen. En dus veel meer oppervlakte hebt om die lijn mooi rechterop te krijgen. Kijk, en natuurlijk heb je wel grotere waterpassen, maar als jij als doe-het-zelver zo'n lijn moet aanbrengen, dan hoef je ook niet allerlei grote waterpassen te kopen. Je kunt het dus simpel oplossen. Een ander ding wat ik je zeker mee wil geven is, als je je lijn wil aanmaken, dan kun je hierboven beginnen en daar afmeten tot een bepaalde hoogte wat je wilt. En als je dat ook doet in deze hoek van daar tot daar halverwege, dan kan het zijn dat je lijn gelijkwaardig loopt met je plafond. Alleen je lijn kan scheef lopen, want misschien loopt je plafond scheef of als je dat vanaf de vloer doet. Dus ik geef daar de voorkeur aan om gewoon met je waterpas die lijn aan te maken. En dat heb ik hier ook gedaan. En het blijkt dus dat aan de andere kant tot daar een centimeter scheelt. Nou, dat kan bijna niet met zo'n lange lengte. Daar zie je dus al verschil in de plafond. Wat je dus nu kunt voorkomen als je lijn gewoon recht maakt met een waterpas. Nou, ik heb hem hier op de hoek heb ik hem al geplakt. En nu ga ik deze lijn afplakken. Nou, als ik hem zo direct ga aanbrengen, dan breng ik hem aan op de lijnen. Maar zorg dat je alleen de lijngedeelte, waar je dus de lijn hebt op aangemaakt, dat je alleen dat gedeelte van de plakband op aandrukt. Even goed stevig aan, maar de rest niet. Zo min mogelijk raakvlak hebben met die muur, enkel alleen op die lijn. Maar hey, kennen wij elkaar nog niet? Mijn naam is John Edens en via mijn kanaal krijg je hele leuke schildertips om zelf te kunnen schilderen. Dus abonneer op mijn kanaal en druk op het belletje om niets te missen en nog meer te leren. Als je naar die lijn gaat kijken, dan zie je dat ik de plakband net iets erboven heb geplakt, zodat je die lijn ook gewoon straks wegschildert. En dan heb je gewoon een mooie rechte lijn met je plakband. Druk de plakband even goed aan op deze lijn. Maar dit bovenstuk laat je eigenlijk niet strak tegen de muur, maar laat je gewoon los zoals die nu is. Kijk, nu zit hij ook bij mij wat losser. Dus dat laat je zoveel mogelijk, zodat je alleen maar de druk hebt op deze lijn, omdat die lagen nog zo vers zijn dat je niet wil dat je die verf eraf trekt.
tweede laag is nu aangebracht en als je dat hebt gedaan, dan is het heel erg belangrijk dat je meteen de plakband verwijdert, zodat hij er niet te lang op blijft zitten. Dus die ga ik nu verwijderen en dan is de muur in principe klaar. Als je nou de plakband eraf haalt, zorg in ieder geval dat je deze nu naar beneden trekt, naar de kleur die je al hebt gedaan. Dan heb je in ieder geval niet het probleem dat je het witte losmaakt. De KIP 309 is voor zeer gevoelige ondergronden, alleen de tape heeft geen gel. De verf zou dus onder de tape door kunnen lekken. Ik ga je nu nog kort mijn favoriete techniek laten zien, zodat jij ook mooie strakke lijnen kunt krijgen. Dat doe ik dan met de Ultra Sharp tape. En de Ultra Sharp is de 3301 van KIP. Deze heeft een gel erop, waardoor die als hij met water of dus met latex in aanraking komt, dan zet die gel uit. En dan gaat de verf er niet doorheen lekken. We gaan nu de Ultra Sharp 3301 van KIP plakken. Zorg dat de tape helemaal geplakt wordt in de hoek en altijd op het witte deel. Als een hoek lastig is te plakken, doe het dan in stukken. Druk het deel waar de lijn gaat komen goed aan, maar de rest van de tape laat hij zoveel mogelijk los. De tape zit dan het meest op de kit die we eerder hebben aangebracht en hierdoor zul je geen schade krijgen. Heb je een lange muur te plakken, dan kun je de tape tijdelijk vastzetten zodat je je trapje makkelijker kunt verzetten. Om het doorlekken van de verf zoveel mogelijk te voorkomen, kun je ook na het afplakken van de tape eerst de kleur doen die je juist wilt beschermen. In dit geval is dat dus de witte kleur. Hiermee sluit je de naad tussen de tape en het plafond helemaal dicht met de verf en ook de gel zal gaan uitzetten. Een dubbele bescherming dus. En als dat goed droog is, kun je de grijze kleur gaan aanbrengen en je muur mooi schilderen. Deze techniek kan je alleen maar doen als je ook daadwerkelijk de juiste witte kleur van je plafond hebt. Als je dat niet hebt of weet, dan kun je de tape met water nat maken, zodat in ieder geval de gel uitzet en het lekken van de verf zoveel mogelijk voorkomen zal worden. Alle materialen kun je via mij inkopen via info@schildersbedrijfedens.nl. Je hebt wel gezien dat ik bij beide technieken je aanleer om de tape dus niet volledig aan te drukken op je ondergrond, maar enkel waar je de strakke lijn wilt hebben. Op deze manier kun jij mooie strakke lijnen maken midden op een muur of in de hoek tussen je muur en je plafond. Alleen wat mensen heel erg lastig vinden is om een plafond te schilderen zonder strepen. In het filmpje hiernaast ga ik je dat allemaal leren en leer ik je ook hoe je oude strepen uit je plafond of muur eruit kunt halen. Abonneer je gelijk op mijn kanaal en geef mij nog een duimpje en ik zie je snel in het filmpje hiernaast. Adios!